Om een bekend dichter te citeren, bliksemjeltje, hier snap het weltje, wat ziet men bij die toppers een paar echte toppers. Dat weer dreef en we mochten van de organisatie Jelle dus maar 12 prijzen verdienen. Eerst een opmerking, als je gedicht verdragen je had correctie onder de deputaire van Friesland, van cultuur en aanverwante zaken, als je gedicht verdragen, maar je het heel snappen, word voor word, alle word, en je moet het achter in de zaal uitdragen kennen. En neem daar de tijd voor, om de inhoud rond die achterste stoel te dragen. Dat is heel belangrijk. De verschillen weer een heel iets, voor de juryvoorzitters had het al zijn, je beginnen dan ik op allerhande puntjes te denken. En dat mag ik, want het zijn toppers en het is de finale. De uitslag, tweede prijs, 6 mei van Daniel Daan, won toch Hilde Braam van Beiers Naudé. En de eerste prijs van de toppers, de absolute top, wie een perfecte vers, dat was die toch Amarins Dotinga. Echt van Beiers Naudé, ik jou het. Lokwees mevrouw. Nou, dan hadden we nog 2 bij de toppers. De beker van de toppers, die is dus voor Amarins. Amarins Dotinga van het Beiers Naudé. En Hilde Braam, de tweede prijs, douwe, nou de rest te mooi.